De kist het die haast net voorstellen. Er is elke week ongeveer een pinpas om microplastics. Leerlingen van het Lauwers College in Kolm kregen maandag een speciale theaterles om meer te leren over het opruimen van zwalkafval en waarom dat zo wichtig is. Dat er ben ik een stukje bewustwording mooi krijgen. En dat is naast het oproemen, wat natuurlijk ook belangrijk is, krijgen ik op een hele leuke interactieve manier krijgen van alles mooi over het zwerfafval. Als ik iets opnoem wat jij gebruikt, mag je gaan gezichtscrème. De theaterles is onderdeel van het project Skien Wetter van de Frieske Milieufederatie en Wetterskip Friesland. Een week lang wordt er rondom in de provincie zwalkafval oprijden. Wethouder Aantje de Soepboer van Noordoost-Friesland kwam del in Kolm om de week te openen. Wat ik vertelde, wie de stikjes, blikjes die wij ontroffen, dat we de metaaldetector in winnen in het loon en na dat hier een gesprek met de boer. Dit zei van ja, een heel soort van die blikjes komen ik in mijn voer te lonen, dat er nog ik in de kei te lonen en ja, die kan slims concheren, rekje van binnen, deurgaan door die blikjes. Ik bedoel, we hadden alle keer wel eens die in. Ik had wel eens een blikje voor het smieten, de Ben wel eens, hadden ze eerlijk iets halve tijd. Nou, en ik hoop gewoon dat de volgende keer dat soort punten omdat er dat ze nog even aan dat verhaal denken. Een blikje of poetsje in de natuur smieten kan dus grote gevolgen hebben. Voor de leerling die man je te moen in elk geval een wraad iepen. En dan krijg ik een verhaal verteld hoe dat we een pinpas in een week opeten. Wist dus dat? Nee, ik heb echt geen idee. Dus echt nee voor mij. Ik heb het echt net gedacht. Wat schrik je er van dan? Ja, best wel. Ik heb het echt net verwacht dat we een pinpas zo volle plastic binnen kregen. Dat we net spullen samen af met de voetsmieten en dus gewoon nadenken van wat maakt voetsmieten en wat net. En is er aanstek wat meer nadenken als naar boeten gist, denkst? Misschien. De BM mochten zelfs echt nadenken over oplossings. Ze moesten een challenge bedenken om leeftijdsgenoten te motiveren om echt een steentje bij te dragen. Misschien dat meer mensen erom gaan denken en dat ze dan overal meer prullenbakken komen, zodat meer mensen het voet gaan gooien. En gewoon dat in sommige dingen minder plastic zit. Voor mij is het nou een challenge, maar als ik gewoon een p-meester iets door, dan zul ik oren meeschingen en die kan dan ook om gaan denken. Eigenlijk was het qua een beetje onstekken. Ja.